Dat is een vrije trap vroeg in de wedstrijd voor Anderlecht. Beweging in de 16. Doelman blijft staan. Kan dan uiteindelijk gelucht ademhalen, want die bal wordt uit het 16 meter gebied gekocht. Dus meteen vroeg in de wedstrijd voor Corey Gomez. Mangala. Goeie opening op Abbas. Kan doorspelen. Gaat voor de actie buitenom. Zoeken naar Corey Gomez. Komt er misschien nog aan? Nee, keeper heeft hem. Met Doer. Abbas. Passen. Maakt de bal goed vrij. Technisch waardige speler. Prachtig opengedraaid. Ademoglu. En Corijn. Het is de 1-0. Ja, spijkerhard binnengeschoten. Prima doelpunt van Anderlecht. Hij zet de aanval op. Ademoglu. En Corijn maakt zonder mededoog af. Natuurlijk. Daar komt de volgende kans aan, Ademoglu. Ademoglu legt af, 2-0. Nee, dit keer laat Corijn de kans liggen. Maar weer geweldig voorbereidend weer. Ademoglu. Van aan het touwtje. Iets te overmoedig wellicht. Mooi in één keer afgelegd. Door Corey Gomez. Met voorgooien. En hij gaat er dus ook niet uitkomen. De aansluiting van Liverpool is even helemaal aanwezig. Er zijn te veel spelers achterin hangen. Trent. Het idee dat Woodburn zou doorlopen, die bleef alleen staan. Het inbouwen, dat zie je in alle geledingen altijd. Iets wat Nederlandse clubs nog wel eens na willen laten. Blijven stevig als de vijf man, soms wel zes man achterin hangen. De wetenschap dat ze voorin met Ademoglu, Corijn en Mangala toch wel gevaar. Liverpool won dus in deze groep van Celtic. Oh, dit is wel heel erg zorg. Corijn, Ademoglu, kap is goed. Ademoglu, Mangala, 2-0. Een fout achterin wordt medogeloos afgestraft. Hij was het. Ik denk dat het de jonge Plant was die in de fout gaat. En weer is het Ademoglu met de assist. Baalt als een stekker. Dit mag natuurlijk niet op dit niveau. Levert hem zomaar in. Dan. Mangala. Ademoglu. Mangala. Corijn. Ach, wat gaat dat makkelijk. Ademoglu. Mangala. En 3-0. Met z'n drieën maken ze gehakt van Liverpool. Er staan vijf verdedigers omheen. Maar die spelen totaal geen rol van betekenis. Hooper. Hier snel ingeleverd. Mooi met. Voelen. Gespeeld. Ademoglu. Is hij weer. Was. Doer.
Van de Moglu met de corner. Gaat door Correa Gomez. Door met Doer. Dan kan hij hier misschien. Correa Gomez. Nanda. Dit is Woodward. Dat was Kane. Weg is Mangala. Correa. Mangala. Meteen de diepte gezocht door Ademoglu. Ademoglu en Corijn. En de vierde assist dus van Ademoglu. De tweede goal van Corijn. Liverpool wordt aan alle kanten overlopen. En krijgt hier een geweldig pak slaag. 4-0. En we zijn nog niet eens bij de rust. Tik, tik, tik. Ademoglu, op het juiste moment gestart. Hij houdt al. Mohamed tikt de bal van de voet af van Kane. Geen overtreding. Liverpool protesteert. Dan gaat verder. Kleint. Woodburn. Ademoglu. Eerste balcontact in de tweede helft. Mohamed. Delcroix. De weg terug op Svilar. Mangala. Mangala. Terugleggen op de penalty stip. Maar dat was natuurlijk erg lastig. Zoveel spelers in de 16. Johnston. Goed schoof, snel genomen, kort genomen. Ademoglu. Ja, dat zag je wel aankomen dat hij dat wilde doen. Mangala. Mohamed had hem kunnen laten liggen voor Azevedo Ganelas. Jan! Ademoglu. Ja, alles klopt. En wat een prachtige bal weer. En dat was zijn tegenstand van Liverpool is nou ook weer niet om over naar huis te schrijven. Hoekschop. Eerste paal en weer een redding van George noodzakelijk. Nu op de inzet van dichtbij Van Vaas. Volgende hoekschop. En omhaal van Corijn. De ruime voorsprong van Anderlecht. Ademoglu. En? Voorstel wel knap aangenomen nog hoor. Is toch geen Mangala. Ademoglu. Weer een rechter aanvaller, rechter vleugelverdediger geworden. Ademoglu. Nog altijd. Jongen, jongen, jongen. De Donker. De Donker. Dat heeft eigenlijk allemaal geen belang meer. Want Juventus gaat tweede worden in de groep. Ademoglu. Mangala probeert het geplaatst. George. Nog niet gepasseerd in de tweede.